Vandaag ben ik in Sluis. Een tijdje terug is er hier een pop-up shop geopend. Ik was heel nieuwsgierig wat de pop-up shop nou eigenlijk was en wat het eigenlijke doel is van de eigenaren. Daar hoop ik vandaag achter te komen. Wat houdt een pop-up shop eigenlijk in? Een pop-up shop is een winkel dat oppopt, dus even aanwezig is en dan weer verdwijnt. Wat is nou eigenlijk het doel van deze onderneming? Het doel is om leegstaande panden tijdelijk op te vullen, omdat er best wel veel lege panden zijn. En diversiteit aan producten heb je natuurlijk, dus het is natuurlijk wel leuk als een pand gevuld is, dan een leegstaand pand waar je tegenaan kijkt. En zoals je ziet in de winkel hebben we allemaal verschillende dingen, heel divers. En we krijgen ook veel positieve reacties van de mensen. En die vragen ook wat we hierna gaan doen en waar we hierna te vinden zijn. Dus dat zou natuurlijk wel geweldig zijn, mochten we een nieuw pand zien te vinden. En dan zo keer op keer een nieuw adres en dan ons concept doorvoeren. En werkgelegenheid. Nu doen we het heel veel zelf, vrijwilligers. Dus natuurlijk echt super natuurlijk. De vrijwilligers die hier voor niets staan eigenlijk. En werkgelegenheid, zoals ik al zei. En voor het straatbeeld, ja. We zijn toch een unieke winkel, apart. En Sluis is veel hetzelfde, of hier in Zeeuws-Vlaanderen. En we zijn een stapje verder gegaan, we hebben iets meer gedurfd. En dit is er uitgekomen. Tot wanneer is de pop-up shop geopend? 15 september. Dus waarschijnlijk 14 september gaat onze laatste openingsdag zijn. En zijn er nog plannen voor in de toekomst voor deze pop-up shop? Nou, we zijn nog op zoek voor een leegstaand pand in november. En voor in maart, april, mei volgend jaar. Dus begin maart, april, dan zoeken we nog een groot leegstaand pand. Dus makelaars en huizenbezitters, pandenbezitters.